tijd voor een nieuwe vlog. En deze keer sta ik op een parkeerterrein in Freehold, New Jersey in Amerika. En ik ben op paard met mijn broer Elko. En we staan hier op Randolph Street, de huiskamer van Bruce Springsteen in de jaren 50. En wat gaan we deze keer doen? We zijn op zoek naar de roots van Springsteen, belangrijke plakken voor Springsteen en voor zijn Springsteen fans. We slaan linksaf naar Institute Street. Ah, dan ben we er al. Ja, Dat is vlakbij. Ja, is het. Institute Street. Op zoek naar de BM. Nou, dat is hem erachter, ik denk. Wat staat er? In 65, tension was running high at my school. There's a lot of fights between the black and white. Nou, we komen hier direct al een fan uit Parijs zien. Dus dat is, die is echt op pelgrimtocht bij al die plakken uit Bruce Springsteen. Hoe cool is dat? Writing a long live report about the concert tomorrow, but before I take the pilgrimage Bruce Springsteen tour, like a lot of guys. I met people on the street there, people in New York, and my friends are coming to this afternoon too. And where can we read it? In Rolling Stone, France, we are working on a special issue, Bruce Springsteen, and it goes on sales, I think, at the end of April. So as soon as I come back, I write. Kijk, bye. Kom weer alweer een fans in. Waar heb je dit nou dan? Dit is Stan Goldstein, die houdt hier al hier Bruce Tours. Die gaat hier terug Freehold en Asbury Park rijden en dan dit er alle bekende plakken zien. Maar ja, wie weet het natuurlijk al eerst zelf. Jazeker, ja. Nou rennen we hier dus nog bij het Hoeskadels. En de BM zit daar en die zit bij het huis waar Bruce wennen had. En je had er Elvis voor het eerst jongen en toen er Elvis zegt, toen wilde er echt een rockster worden. Dus vanuit Freehold gaan we nu naar Belmar. En wat vinden we in Belmar? Wat gaan we vinden in Belmar? Ja, Er zit die peel, toch? Die bekende peel en de een gitaar. heel belangrijk, bekend kruispunt voor Springsteen fans. Tussen 10th Avenue en E Street. Nou, voor mij is dit daar een peel. Ik ben er een perelin heel snel bij Del in. Maar daar win je een parkeerplakken volgens mij. Dat eerste, daar kun je daar oorlog parkeren Ja? toen we er kwamen in ieder geval. Ik vond het lastig parkeren op die cruising. Ja, op de cruising is Ik had vanuit het raam een foto kunnen maken toen, volgens mij even snel. We rennen hier op E Street. Een belangrijke straat van de E Street Band natuurlijk, want het kind David Sanchez, de toetsenist die vroeger wennen had en de band die bij hem dan aan het oefenen, of ze moesten hem opheden, ik weet het precies. Ze moesten niet zo vaak wachten dat ze de band maar de E Street Band neemt. En het grappige is nou dat E Street hier een kruising had met een oerbelangrijk nummer voor Springsteen en dat is 10th Avenue. Maar hoe viel de peel? Goed. Ja? Ja. Je had een probleem mee gestaan al. Ja, doe hast ik een site ervoor, toch? Ja, greetings from Belmar, New Jersey. Daar zien al je foto's op, maar heel veel fans op dit plak van deze peel. En we gaan nou in. You know, naar Asbury Park. I hear the sound of your guitar coming from the mystic far, stone and the gravel in your voice. We rijden over de sneldijk naar Long Beach. Long Beach, toch? Ja, Long Branch. Long Branch, ik denk ik al. En daar zit een heel iets hoeske bij Bruce Springsteen ooit wennen. En daar had er eigenlijk een van zijn beste albums ooit geschreven. En dat is Born to Run. En daarna gaan we naar Asbury Park. Over En 2 dat mijl is, volg de 2 linker rijstroken om afrit 13B te nemen naar de New Jersey. daar joggen we even en dan gaan we naar Asbury Over een Park. halve mijl volg de 2 We hadden mooi Freehold achter ons liggen. doorrijden op de New Jersey dit- 6. Daar zit vroeger de Upstage Club, waar is Bruce Springsteen begon te spelen. Ze hadden nou een appartement van maken, dat je. Goed, ze een hele snelle strap naar boven toe. Dan speelden ze hier boven met alle bandleden. Bruce hier begon dus. Ja, en Little Steven en al die oren. Ben je nou bij de Upstage Club en dat zit onder de Cookman Avenue.
En we hebben straks dikker gaan naar de boardwalk. En daar binnen volle meer plakken bij Bruce Singulators en al die plakken hebben we weer op. En we rennen nu naar de amusement hall. Nee, Convention Hall. de convention hall. Nou, en hier had dus Bruce Springsteen, nou krijgt die het van Elko, die oefenen je vroeger ook nog wel voor de Wrestling Ball Tour. Ja, verschillende tours had hij wel aan het optreden of aan het repeteren geweest. Er staan de meesten in je boeten stiekem te luisteren wat voor songs er aan het repeteren weer. Ja, we dachten dat we de auto wel op het goede plak staan hier, maar om een perfecte foto te maken, dan moet de auto toch wat dichter bij de carousel staan. Dus Elke die zal even tussen de pijltjes terugdraaien. En wie had ik net zo'n mooie blauwe auto, maar een witte. Op dit plak is nog een foto maken. Dat is deze. Op dit plak is de hoesmaker van de single van Hungry Heart. De boardwalk is er nog, het hotel achter me er nog, maar het famke en de telefooncel binnen er meer. Dit is een bankje voor, speciaal voor Clarence Clemens, de saxofoonspeler van de E Street Band. Die is in 2000 alweer overleden. Elk bankje had hier een Asbury Angel plaatsje van mensen die overleden zijn. Wat doe je? Sold out. We staan bij de wonderbaan, maar we komen er net in. Hier komen we er net in. Nee. Je hebt nog een poging weg in bij de Stone Pony? Ja, dus ja, nou dat net sold out is. Bandwissel is, maar wat denk je, dat het de E Street Band of wat? Ik weet het, ja. Ik mag het nog zien. Wat moest het ballen komen? Die geweldig. Onvoorstelbaar, maar het is Stevie net, hè? Hij ligt er wel op. Ja, hij ligt er wel op. Maar hoe komen we nou thuis dan? Met mijn model? Ja, ja. Daar al. Die gaat ook lekker op bed. En morgen in de weer naar je die. Nou, juist weer de prachtige dag en nou rijnt het en het regent. We gaan nu naar New York, daar we waiting on a sunny day. Hey. Wie ben je aankwam in New York, bij de Madison Square Garden. En Bruce had je wel 50 keer optreden. En het leuke is, wie ben er jong bij? Maar eerst gaan we nog even wat oors doen. We gaan naar Central Park. Het zinsje dat skint je heerlijk in het Central Park in New York. Maar dat wie willen was toen de foto voor het album Letter to You hier maken worden, want dat weer in de winter. En het grappige is dat ze 40 jaar geleden hier ook al foto's maken met de E Street Band. Stand clear of the closing doors, please. We zijn eindelijk aangekomen bij de show. Ben je er klaar voor? Ja, zeker weten. Nou, we gaan lekker naar binnen, naar Bruce Springsteen en de E Street Band.
Het leuke is dat we moesten overal weer fans van Bruce Springsteen. Deze mensen komen uit Australië, helemaal naar Amerika. Die komen dus nog volle verder dan een huis. En we delen maar ook wat voor festjes we leuk vinden en wat wij er meemaken. Ze willen nog eigenlijk de vorige sprint op Bruce Springsteen aan te rijden.